Michel Koster, bijna 24 uur verder met de Hove Kubo-delegatie in Noorwegen. Ben je al op problemen gestuurd? Nou ja, Leo, we zijn binnengekomen, we zijn meteen getest. Daarna zijn we rechtstreeks naar het hotel gegaan. Alleen was het natuurlijk wel zo dat we hier in het hotel eigenlijk één ruimte tot onze beschikking hebben. En dat we daarna ons alleen via de achteruitgang naar buiten mogen begeven in een straal van 20 meter. En anders op onze kamer moeten blijven. Deze hele strenge voorwaarden hadden we ook niet verwacht. Alsof we een enkelband hebben. Ja, we hebben feitelijk een enkelband. Nou, we zitten zeer zeker in quarantaine. Ja. Maar quarantaine dubbel plus, zal ik maar zeggen. Ja. Dan wordt morgen de uitslag bekend van de tweede test die de Noorse autoriteiten hebben gehouden. Maar dat wil niet zeggen dat je daarna meteen al je bewegingsvrijheid hebt. Nee, we hebben zelf wel goed de regeltjes gelezen. En daarin staat eigenlijk niet dat we bij een tweede negatieve test zouden we eigenlijk zoals een andere, zoals de Noorse bevolking, ons eigen mogen gedragen en bewegen. En ja, daar zijn ze hier toch wel heel erg streng op. En wij gaan natuurlijk niet, de randjes opzoeken. Dus we gaan ons gewoon houden aan hetgeen wat ze ons zeggen. Maar het is wel enigszins verbazend. Laten we het daar maar op houden. Ja, want het hoofddoel is natuurlijk die wedstrijd van zaterdagmiddag 4 uur tegen de Noorse landskampioen. Desalniettemin kan ik me voorstellen als je als groep in het buitenland bent, dat je ook een heel klein beetje cultuur wil opsnuiven. Ja, we gaan proberen bijvoorbeeld als we naar het... Er wordt nu al gescoord, maar dat is FIFA 21 voor de mensen. Maar ja, we gaan natuurlijk wel proberen als we bijvoorbeeld met de bus naar de sporthal gaan. Om dan te kijken of we dat kunnen verlengen om toch wat te zien van de stad. Wat anders zou je kunnen zeggen, daar hebben we net al een beetje om gelachen. We zijn in donker aangekomen. Ja. We moeten hier in een halve blijven of op onze kamer in het hotel. Daarna gaan we één keer in de bus om naar de sporthal te gaan om een wedstrijd te spelen. En we gaan straks met het donker weer terug. Dus we gaan echt wel proberen om toch wel iets van de cultuur en omgeving te bekijken. Ja. Nou is het allemaal heel streng, heel gereguleerd, alles volgens protocollen, maar heb je in de afgelopen 24 uur ook nog iets leuks meegemaakt? Nou ja, ik blijf het bijzonder vinden dat we in deze tijd natuurlijk als club toch dit weer bewerkstelligd hebben. En dat we hier gewoon wel zaterdag voor de Champions League gaan spelen. Dus nogmaals, alle mensen bij ons in de buurt, koop die stream ook voor ons. Want we hebben echt weer ons nek uitgestoken voor dit avontuur. En hopen dat mensen A willen kijken en B ervan gaan genieten. Want ik weet zeker, de jongens die hier zitten, die hebben er ongelooflijk veel zin in. Dus daar verwachten we heel veel van. Ja, dus koop je kaartjes via de website hovokubo.nl. Ja, dat zou ik zeggen. Heel graag.